alle leden van alle beraden, vrienden van de MAAP, ook van harte welkom in onze studie- en reflectieweekend. Om deze weekend te gaan beginnen wil ik graag onze voorzitter van de MAAP naar voren roepen om onze avond te openen, de heer Labat. Plaatsvervangend gevolmachtigd minister in functie, de heer Senior. Excellentie, welkom. Vrienden van de MAAP, iedereen die van heel ver gekomen is, hartelijk, hartelijk welkom. Ik waardeer het ontzettend dat jullie toch vanaf de vrijdagmiddag hebben genomen om in het centrum van het land te komen, om te komen kijken, te komen praten hoe wij verder moeten gaan in Nederland als burger in dit land. Ik wil eerst beginnen met een klein successtory. En dat wil ik. Waarom doe ik dit? Om te laten zien dat wij één doel al gehaald hebben. Op de sheet ziet u, dit vertegenwoordigt het aantal beraden. Aan de linkerkant ziet u de geregistreerden in het blauw zijn de beraden van de Antillianengemeente. In het rood de beraden van de niet-Antillianengemeente. En in het groen, dat is het totaalbeeld. Dat zijn de geregistreerden. Maar je moet niet alleen geregistreerd zijn, je moet actief zijn. In de middenkolom ziet u, dat zijn de beraden die actief zijn. Er zijn 15 beraden in de Antillianengemeente die actief zijn. En er zijn 4 in de niet-Antillianengemeente die actief zijn. En als we kijken naar het aantal aanmeldingen, dan wil ik naar de volgende sheet gaan. Ik ben hier ontzettend, daar word ik vrolijk van. 84% van de beraden zit vanavond hier in Utrecht. Daar ben ik ontzettend blij om, want dat betekent dat de MAAP samen met u wel onze mensen kunnen bereiken. Wij voeren het secretariaat van het platform voor Antilliaanse en Arubaanse beraden. En dit maakt mij ontzettend blij. Ik wil u trouwens even vragen om straks, nadat we klaar zijn hier in de zaal, niet vergeet uw telefoon weer aan te zetten. Ja? Ik wil even onze bestuursleden aan u voorstellen. Ik wil de MAAP-bestuursleden die aanwezig zijn even gaan staan. Daar hebben we achter de zaal Elton Villarreal, onze bodyguard, judoka, Olympische Spelen. Daarnaast hebben we Clifford Delanoy. Heel serieus hiervoor, de moneyman, Sydney Stasi. En uw ceremoniemeester vanavond hier naast mij, Yassir Francisca. Er zijn nog zeker een 3-4-tal bestuursleden die onderweg zijn, maar die komen van ver en die moesten tot 5 uur werken. Ik wil toch even een klein paar jaar met u teruggaan. Ik ben nu 3 jaar voorzitter van de MAAP, toen ik het overnam van mijn voorganger Rubing Severina. En ik zal u vertellen wat ik in de 3 jaar, heel kort zal ik u vertellen wat ik in de 3 jaar mee heb gemaakt. Ik zit al in die 3 jaar aan mijn 4e type beleid van overheidswegen. Toen ik binnenkwam, spraken we over het bestuurlijk arrangement Antilliaanse risicojongeren. 2009 was een schakeljaar. Toen kregen we in 2010 het nieuwe Antillianenbeleid. Kunt u zich nog herinneren, van minister Van der Laan. En nu zitten we met het nieuwe integratiebeleid van minister Donner. Dames en heren, we praten 3 jaar, 4 verschillende beleiden. Ik zit al aan mijn 5e minister. Hoe vindt u dat? In 3 jaar tijd. Ik kwam binnen, het was Ella Vogelaar. Ella Vogelaar ging weg, Eberhard van der Laan kwam binnen. De regering viel, demissionair kabinet.
Eimert van Middelkoop werd minister waarmee wij te maken hadden. Er kwam een nieuwe coalitie. We hebben nu te maken met 2 ministers, want het ministerie is opgedeeld in 2 ministeries. Eén gedeelte is naar Piet Hein Donner gegaan en het andere gedeelte is bij Ivo Opstelten. Dus ik zit in 3 jaar tijd al aan de 5e minister. Over continuïteit gesproken. En ik wil u even zeggen dat we flink op weg zijn naar onze 6e minister. Als u begrijpt wat ik bedoel. Het is niet een kwestie van als meneer Donner vicepresident wordt van de Raad van State, maar het is een kwestie van wanneer hij dat wordt. Dan komen we weer aan onze 6e minister. Dames en heren, 3 jaar tijd. Over onze gemeenschap wordt vaak gezegd, wij veranderen zo gauw, wij veranderen zo vaak. Organisaties hebben vaak te maken met mensen die steeds nieuwe gezichten. Ik heb u net verteld hoeveel nieuwe gezichten ik heb meegemaakt in de afgelopen 3 jaar. Dat is geen plezier. En beste vrienden, ik ben ontzettend trots, want het was gisteren exact 3 jaar op de dag af dat ik voorzitter ben van de MAAP. En daar ben ik ontzettend blij om. Nogmaals, wij zijn zeer mobiel. Wij mogen mobiel zijn. We zijn allemaal vrijwilligers die hier zijn. U mag veranderen. Ik kan iemand niet kwalijk nemen die een andere baan krijgt in een andere stad. Die moet gaan verhuizen en die zijn vrijwilligerswerk in een bepaalde gemeente moet opzeggen. Dat is heel normaal. Maar van ons wordt wel verwacht dat wij continuïteit moeten hebben. Nou, ik wil graag die spiegel in Den Haag voor het gezicht van bepaalde mensen houden. Ik wil het daarbij laten. Dames en heren. Ik wens u allen een heel productief weekend. En ik wil u bij voorbaat danken voor de inspanningen die u gaat moeten leveren. Ik zeg heel duidelijk, gaat moeten leveren de komende avond en de komende 2 dagen. Masha danki, thank you and enjoy it. De taak is, ik ben processor. Dat wil zeggen, ik moet eigenlijk de inhoudelijke discussies zodanig leiden dat eruit komt wat jullie willen dat eruit moet komen. En dus dat is mijn taak. Mijn taak is niet dat ik aan jullie moet gaan voorleggen wat je moet vinden. Mijn taak is omdat iedereen zijn ei kwijt kan. Dat iedereen naar voren kan brengen, dat jullie kunnen komen tot een sharing of experiences. Ja, dus even in het kort. Wat is het programma voor vandaag? Het thema, dat weten jullie. Het beleid van de huidige regering, waarin men afstapt van categoriaal beleid naar generiek beleid. Daar gaan we het over hebben. En het thema is ook de behoefte van de beraden met betrekking tot hun toerusting en tot hun professionalisering. Daarover is het thema waar we het over hebben. De doelstelling van vandaag is dat we willen komen tot een strategisch plan. Tweede, we willen komen, deze bijeenkomst moet leiden tot het verbeteren van het functioneren. En heel belangrijk ook, het moet ook gelegenheid bieden om te komen tot het reflecteren op werkervaringen, het beantwoorden op de werkvragen en het bespreken van de werkproblemen van de berader. Heel belangrijk is een reflectie op je eigen ervaringen en een exchange of experiences ook. En natuurlijk het geven aan feedback aan elkaar. Dus dat is eigenlijk de doelstelling van vandaag. En het beoogde resultaat zijn 3 dingen. 1, wij willen komen tot een standpunt over het integratiebeleid, op de nota, op het nieuwe beleid van de overheid. 2, wij willen komen tot ingrediënten voor het beleidsplan en voor het werkplan van de MAP en van de PAP. En tenslotte, we willen komen tot een toerustingsplan voor de AA-beraden met een bijbehorende programmering. Dat zijn onze 3 ambities. En aan het einde, denk ik, zullen we tevreden zijn als wij, als er een opkomst is van minstens 80% van de actieve beraden, dat hebben we al bereikt.
Tweede, als de organisatie en de processing soepel verloopt, dat is een uitdaging voor mij, maar dat kan ik niet bereiken zonder jullie medewerking. En 3, als er voldoende ruimte is voor netwerking. En 4, als de participanten voldaan naar huis gaan. Dat is eigenlijk wat we willen bereiken. En dit is eigenlijk waar ik voor moet gaan zorg dragen. Wij gaan door met het programma. Op het programma staat eigenlijk de goedkeuring van het werkprogramma dat we vandaag hebben. En als jullie eens zijn, deze overslaan hè. Als jullie eens zijn met de uitgangspunten wat ik zo even heb genoemd, dan stel ik voor dat wij het programma zoals jullie dat ontvangen hebben en zoals op bureau staan, dat we dat gaan volgen voor vandaag en dat we goed letten op de tijd en gaan proberen ons aan de tijd te houden. Ja, dus bij deze beschouw ik dus het programma zoals jullie dat ontvangen hebben, al zijnde dat is het programma dat we gaan volgen. Heeft iemand een opmerking over het programma voor het weekend? Eenmaal, andermaal? Ik vind het heel vol. Ik vind het heel vol, dus daarom hebben we een weekend voor uitgetrokken. Maar heel belangrijk is, en terecht wat je daar zei, belangrijk is, het is vol, het is ambitieus, maar nog belangrijker vind ik dat we de tijd nemen om met elkaar van gedachten te wisselen. Dus dat is mijn prioriteit en die ruimte, daar zal ik op zetten dat dat aan de orde komt. Oké, dus dat programma gaan we volgen. Het volgende punt op de agenda is dat wij een beetje, want we gaan, zoals er staat, ruimte voor netwerking, ruimte van de verwachtingen met elkaar op elkaar afstemmen. Hoe gaan we dat aanpakken? Want we hebben een hele grote groep. Niet iedereen kent iedereen. Jullie krijgen een kaartje. Ik stel voor, stuur het naar achteren en vul het in leesbaar. Straks krijg je nadere instructies. En mijn verzoek is, vul het in en vul het zodanig leesbaar in. Waarom? Want mijn verzoek is dat daarin op dit kaartje staan er bepaalde gegevens en gedachten van jezelf. De bedoeling is, straks krijg je een stukje touw en dan kan je met dit bordje, hang je het om je hals en dan kan je daarmee rondlopen en dan kijkt iedereen naar jouw bordje, niet naar jouw borsten, maar naar jouw bordje en daarover kan je dan individueel met elkaar van gedachten wisselen. Dat is de bedoeling. Succes! Nu? Nu! Schrijven en je krijgt een touwtje van mij. Om jezelf te helpen met het focussen van zo'n boeien. Ja, zie je die scherm? Ja, zie je die boeien? Voor deze kan je zien. Succes! Nu? Nu! Schrijven en je krijgt het. Heren, hier staan de afkorting. Sana, stichting. Een minuut bij Real Segurança by ICS e vamos lá? Dat als je die bij individuen vindt, zou je Olguira Salvador. Olguira? Dat is het achtergrond van onze mensen. Eigenlijk. Of niet? Dat staat daar ook niet. Dat is nota depende. Oh, niet. Hier of alles. Nou, hoop je niet dat ze niet op pensen. Nee. Dat vind ik heel mooi dat het eenheid is macht. Dat bedoel ik ook met middelen. Tem barato, você por amor apoiar tudo barato. Você vai por amor de estar nos tempos. Vrienden, dit weekend bezinning over de implicaties van het nieuwe integratiebeleid van minister Donner. Zoals ik al eerder zei, we zijn uit verschillende streken gekomen van Nederland.
En het is een bijeenkomst wat een zeer bijzondere bezinningsbijeenkomst. Het is een cruciaal weekend voor zowel de MAAP en het platform Antilliaanse en Arubaanse Beraden. Gezien de politiek-maatschappelijke ontwikkelingen in Nederland heeft de MAAP, die het secretariaat voert van het platform voor Antilliaanse en Arubaanse Beraden, het noodzakelijk geacht om dit weekend te organiseren om gezamenlijk te bepalen wat de positie moet zijn ten aanzien van de implicaties van het nieuwe beleid van de Nederlandse overheid over integratie in het algemeen en in het bijzonder over de hulp en zorgverlening aan de Nederlandse burgers van Curaçaose, Arubaanse, Sint Maartense, Bonaireaanse, Statiaanse en Sabaanse afkomst. De consistente beleidshandelingen van de Nederlandse overheid tonen immers duidelijk aan dat we aan de vooravond staan van de afbraak van het Antillianenbeleid. Oftewel, afbraak van het categoraal beleid ten einde Arubanen en ex-Antillianen kansen te bieden om als gewaardeerde medeburgers te kunnen wonen, werken en recreëren in de Nederlandse samenleving. Tekenend is dat besloten is dat de subsidie aan alle zelforganisaties af te bouwen. Tekenend is ook dat minister Donner heeft besloten dat alle Antillianengemeenten in tegenstelling tot de expliciete kabinetsafspraak van 2 oktober 2009 slechts tot eind 2012 geld van de Rijksoverheid zullen ontvangen voor de aanpak van de problematiek van de Antilliaanse risicojongeren. Een aanpak welke direct voortvloeit uit het op basis van het rapport van de Taskforce Antilliaanse Nederlanders vastgesteld kabinetsbeleid voor Antilliaans-Nederlandse probleemjongeren vanaf 2010. Verschillende Antilliaanse en Arubaanse medeburgers die zich al jaren als vrijwilliger inzetten om bij te dragen aan de positieverbetering van Antillianen en Arubanen in Nederland, in de Nederlandse gemeenschap, zien zich nu steeds meer geconfronteerd met talrijke vragen zoals... Ik zal eerst dit gedeelte doen, dan kom ik dadelijk op de vragen. Ik zeg altijd, je moet vooruitkijken. Wat gebeurd is, kan je niet veranderen. De geschiedenis is passé. Maar je moet toch altijd even terugblikken om niet dezelfde fouten meer te begaan. En dan zal ik eventjes met jullie een tijdsbalk in vogelvlucht doorlopen. En u zult zien dat er al 19 jaar, vanaf de eind jaren 80, is er begonnen met de problemen op Curaçao. U weet wel, de raffinaderij ging dicht. Een grote stroom die naar Nederland kwamen. We kregen de Taskforce Antillianen vanaf 1992. We zijn al 19 jaar bezig met categoraal beleid van onze gemeenschap. Dan kregen we stimuleringsprojecten allochtone groepen, 1994-2004. Directionprojecten 2002-2004. Daar kregen we 2 grote projecten, de grote blauwe balken. Dat is voor het eerst dat er veel geld vrijkwam voor de gemeenschap. En velen van u die nu hier zitten, die kennen het tweede blok. Dat is het bestuurlijke arrangement Antilliaanse risicojongeren van 2005 tot 2008. Wat ik al eerder noemde, een van de Antillianenbeleiden die ik mee heb gemaakt als voorzitter van de MAAP. Het waren toen nog 21 Antillianengemeenten. Nou, toen kregen we de bekende brief van minister Ella Vogelaar. Dat was in 2008 was dat. Dan kregen we de Taskforce, rapport Taskforce Antilliaanse Nederlanders. Kabinetsreactie op de voorstellen van de Taskforce. Toen kregen we het nieuwe Antillianenbeleid van minister Van der Laan. Die zou moeten gaan van 2010 tot en met 2014. Nee, dat was Vogelaar. Vogelaar die wilde tot 2017 gaan. De Taskforce had ook voorgesteld 2017. Wat zegt Van der Laan? En dat begrijp ik ook wel, want hij zegt ook altijd, een politicus die langer gaat dan 4 jaar is bezig met politiek zelfmoord. Dus vandaar dat hij niet over de 4 jaar wilde stappen. En nu zitten we weer te hikken aan een nieuw integratiebeleid van minister Donner.
Je ziet wat bommetjes daar exploderen. Nou, dat was commissaris Noordholt, commissaris van politie van Amsterdam-Amsteland. Die heeft dat toen getorpedeerd. Antillianen zijn crimineel. Nou, dit gedeelte werd getorpedeerd door Marianne van Zan. Dat was in 1998. En we hebben ook nog eens een keer een minister die directieprojecten geboycott heeft, althans naar Curaçao gegaan is en daar bepaalde overeenkomsten wilde tekenen samen met de toenmalige minister-president Maria Liberia Peters. En dat is dus niet gebeurd. Meneer Van Bokstel kwam terug, boos, en zegt het is afgelopen. Nou, we hebben dan initiatieven gehad van mijn voorganger hier in de zaal, Rubens Severina, 1998, kijk hoe lang die man er al mee bezig is. We hebben het Netlock en Falta gehad, evaluatierapport 2001, 2004, evaluatierapport RISBO, bestuurlijke arrangementen. Daar heb ik in de beoordelingscommissie gezeten, samen met RISBO en het ministerie. En ik was zeer, zeer ontevreden. De manier zoals dat gegaan is. Ja, dan kom ik aan de vragen die wij als gemeenschap, de Arubanen en Antillianen, ex-Antillianen die hier zitten. Moeten we blij zijn met de afbraak? Wat zijn de consequenties? Hoe staat het met de consolidatie van de opgebouwde ervaringen? Wat betekent dit voor de inspanningen van de Antilliaanse en Arubaanse beraden? U dus, wij. Wat betekent dit voor de MAAP en de PAAP, dus het platform van Antilliaanse en Arubaanse beraden? Wat betekent dit voor de perspectieven om de problemen van Antilliaanse risicojongeren terug te dringen? Welke positie moet ingenomen worden? En wat staat onze gemeenschap in Nederland te doen? In ieder geval heerst er onder ons het besef dat de ontwikkelingen nu een zeer cruciaal kruispunt hebben bereikt. Voor ons is nu het moment om samen te bepalen, nu, hoe verder. Als voorzitter van de MAAP kan ik u zeggen dat wij ook geen voorstander zijn van categoraal beleid. Op het moment dat er categoraal beleid is, betekent dat dat ik ergens overlast bezorg. Vandaar dat er categoraal beleid is. Ik vind ook dat alles moet passen in het generieke. Maar dan moet het generieke wel functioneren voor jouw gemeenschap. En dat is jammer genoeg niet het geval. Dus ik zeg, prima, alles generiek. Maar daar waar categoraal geïndiceerd is, moet jij in staat zijn toch een bepaald categoraal beleid op maat te kunnen leveren. Dat geldt niet alleen voor de Antilliaanse, of de ex-Antillianen en de Arubanen. Dat geldt niet alleen voor de Marokkanen, niet alleen voor de Turken. Het geldt ook voor de Hollandse jongeren. Er zijn bepaalde gevallen waar jij een bepaald beleid op maat moet kunnen leveren. Vanaf nu, vanaf we begonnen zijn, tot en met aanstaande zondag 3 uur, 's middags, zullen we samen ons beraden en bezinnen om op basis van de ervaringsdeskundigheid van het werk van velen van u in de verschillende gemeenten te komen tot een koers die reële perspectieven biedt op de normalisatie van onze positie in Nederland. Per slot van rekening, we wonen in Nederland. Wij, een gemeenschap van medeburgers die een afkomstrelatie hebben met Curaçao, of Aruba, of Sint Maarten, of Bonaire, of Sint-Eustatius, of Saba. Het is een heel zwaar weekend, we gaan het samen moeten doen. Dames en heren, nogmaals, ik wens u vanaf deze plaats hier een zeer vruchtbaar, niet in de letterlijke zin, maar een zeer vruchtbaar weekend. Dat is een korte introductie van de voorzitter van de MAP voor het weekend. Daarom denk ik van, jullie kunnen erop terugkomen. Zo direct gaat onze plaatsvervangend gevolmachtigde minister van gaat dan een keynote speech houden. We hopen dan, als er dan tijd is, aan hem geef ik wel de gelegenheid, kan je wel enkele vragen stellen als je dat wil.
aan de voorzitter. Die is het hele weekend hier, kunnen van gedachten wisselen. Ja. Nu wil ik graag naar voren roepen de heer Senior. Dames en heren, goedenavond. In het bijzonder de voorzitter van de MAAP, Raymond Abad, en het bestuur. Bedankt jullie aanwezigen die in je vrije tijd eigenlijk hier aanwezig is om als vrijwilliger een bijdrage te leveren aan het terugdringen van de uitsluiting van Curaçaoenaars van een optimale deelname aan de Nederlandse samenleving. Los van de vraag of dit te wijten is van het wel of niet krijgen of grijpen van kansen. Mij werd gevraagd om een reactie te geven op het aankomend integratiebeleid. Deze reactie werd mede samengesteld uit de reacties die binnenkwamen naar aanleiding van het beraad dat ik gehouden heb met Antilliaanse belangenorganisaties die opkomen voor de belangen van Curaçaoenaars in Nederland. Aan deze reactie werkte in het bijzonder mee de heer Henry Breveld, ja, aan hem mijn dank. En ook mijn dank aan de heer Harry Vijber, die naar de notitie wil kijken. In verband met het verschijnen van de brief aan de Tweede Kamer betreffende de visie op integratie van minister Donner van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelatie, genaamd Integratie, Binding en Burgerschap, heeft het Curaçaohuis een spoedberaad bijeengeroepen met de Antilliaanse organisaties die in Nederland actief zijn. Overkoepelende. In Nederland wonen boven de 100.000 Curaçaoenaars. Ik wil dus sinds 10/10 is het Curaçaohuis, zoals je weet, aangewezen als organisatie, als vertegenwoordiging van Curaçaoenaars in Nederland. Maar tijdens mijn speech zal ik ook refereren naar Antillianen. Ja. Dus om niet alleen maar dus naar deze doelgroep te wijzen. In het kader van zijn taakstelling behartigt het Curaçaohuis namens de regering van Curaçao ook de algemene belangen van deze groep Curaçaoenaars. Maatregelen die deze groep kunnen treffen, hebben daarom de belangstelling van de vertegenwoordiging van Curaçao in Den Haag. Het beraad werd bijeengeroepen omdat van verschillende kanten geluiden binnenkwamen dat het beleid nadelig kan uitpakken voor vooral die groepen Curaçaoenaars die zonder hulp en ondersteuning moeilijk in de Nederlandse samenleving hun weg kunnen vinden. Tijdens het beraad werd de nota besproken vanuit de visie op integratie en de mogelijke gevolgen daarvan voor de Nederlandse samenleving in zijn algemeenheid, de voorgestelde beleidsmaatregelen en wat dit kan betekenen voor de Curaçaose doelgroep, de categoriale welzijnsorganisaties en zelfhulpgroepen. Ook werd gekeken naar de manier waarop de beleidsmaatregelen gericht op stopzetten van de doelgroepbenadering naar een meer generieke benadering het best uitgevoerd kan worden. Afgezien van vele vraagtekens met betrekking tot de visie achter het beleid, vonden de deelnemers aan het beraad dat een generieke, reguliere integratiebeleid de regel moet zijn. Onlosmakelijk met een reguliere benadering blijft echter een specifieke benadering van vooral de meer kwetsbaren, kansarmen en zelfs kanslozen in onze samenleving die het niet gaan redden. De geschetste benadering, mede ingegeven door de noodzaak om te bezuinigen, zal, zo wordt verwacht, eerder leiden tot verdere uitsluiting en marginalisering van groepen in de samenleving, indien het specifieke doelgroepenbeleid verdwijnt in plaats van dat dit via een overgangsperiode op een goede manier ingebed wordt in het generieke beleid. De doelgroep wordt dan dubbel gestraft en daarna nog eens gesanctioneerd. In dit verband wil ik verwijzen naar de opkomst zijnde Rijkswet personenverkeer. Daar kom ik later op terug. Met betrekking tot de visie werd opgemerkt dat er vrij harde uitspraken werd gedaan ten aanzien van de Nederlandse samenleving, hetgeen zorgen baart en een nadere beschouwing vraagt. De multiculturele samenleving, zo werd gezegd, zou geleid hebben tot verdeeldheid in de samenleving. Er zijn te veel buitenlanders. Het beleid van de afgelopen jaren was niet genoeg. De maatschappelijke samenhang, de continuïteit en de stabiliteit van de samenleving zou in gevaar zijn vanwege
de integratieproblematiek. Zelfs werd er gesteld dat Nederlanders zich steeds meer bedreigd voelen. Tegenstrijdig is het dat gesteld wordt dat onmiskenbaar sprake is van integratie, maar dat de multiculturele samenleving desondanks toch is gefaald. Verder wordt aangevoerd dat er in de visiebrief toch een ondertoon is dat kan leiden tot legitimering van intolerantie, van xenofobisme en van racisme in de Nederlandse samenleving, in plaats van deze te bestrijden. Dit uitgangspunt voor het integratiebeleid baart ons zorgen. Het is een beleid dat meer gebaseerd is op intolerantie. Het is een beleid dat de zogenaamde verharding in de Nederlandse maatschappij als uitgangspunt neemt en legitimeert. Voor ons betekent voor ons Curaçaoënaars, Antillianen, betekent verharding nog steeds de manier waarop wij in het publieke leven bejegend en gediscrimineerd worden. We hebben hier in Nederland allemaal wel te maken gehad met vormen van racisme. Soms subtiel, soms grof en hard. Meer dan eens is Nederlands op de vingers getikt vanwege discriminatie en racisme door internationale organisaties. Ondertussen weten wij dat de doelgroep Antillianen en Curaçaoënaars een van de groepen is die met name genoemd wordt in de internationale rapportage over discriminatie en racisme in Nederland. Laatst nog. Wij die hier wonen weten dat Nederland een harde, intolerante, ja zelfs racistische kant heeft. Wij weten ook dat het veel erger wordt, vooral in tijden van crisis. Nu komt er een overheid dat deze verharding als uitgangspunt neemt voor beleid. Wat kan dat voor ons als zwaar getekende minderheid betekenen? De eerste reactie is een natuurlijke. In de noordelijke landen, Noorwegen, Zweden enzovoorts, hebben wij dat reeds gezien. Mensen in verdrukking hebben de neiging weg te trekken. Dat zien wij ook bij onze mensen gebeuren. Daarnaast zien wij dat mensen ervoor kiezen om niet meer te komen. Ook dat zien wij gebeuren. De migratiecijfers laten in ieder geval voor de groep Curaçaoënaars reeds zo'n beeld zich aftekenen. Deze trend zal zich in de komende jaren voortzetten. Naast meer individuen die de beslissing nemen om te remigreren, zien wij ook verschillende initiatieven van particulier initiatief die immigratie willen ondersteunen. Steeds meer wordt als reden de gegroeide intolerantie opgegeven. Wij weten echter ook dat van de ruim 100.000 Curaçaoënaars de meesten niet weggaan. Velen zullen zich aan de veranderde omstandigheden aanpassen, hetgeen veelal inhoudt extra inspanningen om zich staande te houden en het creëren van verhoogde weerbaarheid tegen uitingen van discriminatie, intolerantie en de negatieve beeldvorming via de media, die zoals wij telkens ervaren zijn weg vindt naar de werkvloer en de buurt bereiken. De omstandigheden die dit beleid markeren, zal voor een deel ongetwijfeld leiden tot meer psychosociale problemen, vooral wanneer ze gelijk optrekken met andere maatschappelijke problemen ten gevolge van de oprukkende crisis in Europa. Voor een kleine groep Curaçaoënaars zullen de gevoelens van uitsluiting en discriminatie in de Nederlandse samenleving ongetwijfeld leiden tot verharding. De visie en de voorgenomen beleidsmaatregelen betekenen voor een belangrijke groep Curaçaoënaars dat ze helemaal aangewezen zijn op zichzelf. You are on your own. Niet alleen om onze soms moeilijke weg te vinden in de Nederlandse maatschappij, maar ook om onze identiteit te blijven koesteren, zullen we op onszelf aangewezen zijn. Net zoals de Nederlandse cultuur niet inwisselbaar is, net zo min zullen wij onze cultuur weggooien. Dit geldt zeker voor de eerste generatie Curaçaoënaars, maar ook voor de tweede generatie geldt dat het belangrijk is te weten waar je toe behoort en waar je vandaan kwam. Als medeburgers van Curaçaose afkomst heb je de patriotische plicht om jouw Curaçaose geaardheid en cultuur niet te verloochenen en om naast je focus
op wat er om jou heen gebeurt in de Nederlandse samenleving, vooral ook jouw focus gericht te houden op ontwikkelingen op Curaçao en op een bijdrage die je in de toekomst zou kunnen leveren aan de opbouw van dit land. Een oud Afrikaans gezegde luidt: Bonomister Lubida e pos caminda babebe. De nieuwe omstandigheden nopen ons als organisatie en als individuen tot het zoeken naar andere wegen om onze zelfredzaamheid in de Nederlandse maatschappij te vergroten. Basis daarvan zal moeten zijn dat Curaçaoënaars, wanneer zij daar behoefte aan hebben, weet dat zij niet alleen staan. We are on our own, but not alone. Meer dan voorheen zullen wij solidariteit als belangrijke waarde ons handelen laten sturen. Migrantengroepen over de hele wereld steunen elkaar in moeilijke tijden. Zelfhulpgroepen zullen in de komende jaren steeds belangrijker worden. Daarom moeten wij de initiatieven die vooral op wijkniveau in veel gemeentes ondernomen worden, moeten koesteren. Maar ook de brede initiatieven zoals deze van de MAP om participatie te bevorderen. Want als er één ding is dat onder het nieuwe beleid voor ons Antillianen belangrijk wordt, dan is het wel participatie. Om te zorgen dat wij gehoord worden. Dat niet alleen jij, maar ook de andere Antilliaan een waardige plaats in deze samenleving kan innemen. Zoals gezegd staat de Antilliaanse gemeenschap voor zelfredzaamheid, voor het nemen van eigen verantwoordelijkheid en voor volledige en gelijkwaardige participatie in de Nederlandse samenleving. Dat is op de eerste plaats de verantwoordelijkheid van de Antilliaanse gemeenschap zelf. Het is de taak van de Antilliaanse gemeenschap in tal van gremia. Het is belangrijk dat de Antillianen in tal van gremia hun plaats innemen als vertegenwoordigers van de lokale gemeenschap. Dit betekent dat Antillianen actiever moeten deelnemen in medezeggenschapsorganen, in cliënt- en patiëntraden, in bestuurlijke organisaties op lokaal, regionaal en landelijk niveau, in raden van toezicht en allerlei andere organisaties waar wij ertoe kunnen doen. Hierdoor kunnen wij bijdragen aan een verbetering van het functioneren en de kwaliteit van de dienstverlening van tal van instellingen en organisaties. Solidariteit betekent dat wij moeten bevorderen dat van de 130.000 Antillianen en de 108 Curaçaoënaars in Nederland een grotere groep zich in gaat zetten voor zijn Caribische medemensen in Nederland. Hierbij wil ik vooral een beroep doen op de grote groep studenten afkomstig uit Curaçao om meer actief te worden in zelfhulporganisaties en in woonplaatsen. Ook de categoriale welzijnsorganisaties zullen nieuwe wegen moeten bewandelen om hun werk te blijven doen. Ook in dit verband denk ik dat veel meer een beroep gedaan moet worden op studenten die niet alleen als stagiaires, maar ook als vrijwilligers zich willen inzetten in organisaties vanuit hun expertises. Als medeburgers van Curaçaose afkomst heb je de sociale plicht om solidair te zijn voor jouw medebroeders en zusters van Curaçaose en Antilliaanse afkomst. En om op te komen voor hen en hen te helpen aansluiting te vinden bij de Nederlandse samenleving, zodat zij in staat zijn in Nederland hun eigen leven op te kunnen bouwen en een weg te kunnen vinden. Ik wil hier als voorbeeld noemen, in mijn eigen tijd, in de jaren 70, 80, ja, toen studenten het initiatief hebben genomen, ook in moeilijke tijden, om zich in te zetten voor hun medeburgers. Toen hebben studenten het initiatief genomen. Het was gek misschien. Ze hebben besloten om eigenlijk een studie op een lager pitje te zetten, om zich in te gaan zetten voor die Curaçaoënaars en Antillianen die in de verdrukking kwamen. Ze zijn verhuisd van hun studentensteden naar de grote steden, naar Rotterdam in dit geval, ja, om zich als vrijwilliger in te zetten voor de activiteiten op het gebied van wonen, werken enzovoorts van de groep Antillianen die toen in de grote steden woonden. Ik denk dat in moeilijke tijden dat wij dit terug moeten zien. Niet dat je je studie opgeeft, ook niet dat je uit de studentenstaat verhuist. Ja? In die tijd waren dat idealisten. Ja? Maar dat we als studenten, ja, dat je je steeds beter of steeds meer gaat inzetten
voor je mede-Caribische burgers. De nadruk, die even dus nu inhoudelijk op die noten, de nadruk die het kabinet legt op de individuele verantwoordelijkheid om volledige integratie en participatie te realiseren en de bijbehorende maatregelen schiet ons inziens het beoogde doel echter voorbij. De combinatie van maatregelen, zowel bij het Rijk als bij de gemeenten, pakt voor een aantal groepen in de Nederlandse samenleving dermate negatief uit dat het maar de vraag is of het meedoen voor iedereen wel bereikbaar is. Wij achten het onze verantwoordelijkheid de tekortkomingen in de kabinetsvisie en de uitwerking daarvan voor met name onze groepen in de samenleving te duiden. Om te beginnen. Wij mogen van de overheid verwachten dat zij haar beleid baseert op concrete feiten, op een realistische beoordeling van ieder beleid en de effecten daarvan en vervolgens maatregelen neemt die op zijn minst een relatie hebben met de geconstateerde problematiek. In de kabinetsvisie vinden wij hiervan weinig terug. Zo wordt het veronderstelde probleem, de integratie is mislukt, de multiculturele samenleving is gefaald, in het visiestuk zelfs sterk gerelativeerd. Immers, het stuk laat zien dat er allerlei trends zijn dat het heel goed gaat met de integratie. Participatie op de arbeidsmarkt, onderwijsloopbaan, gebruik van beheers van het Nederlands, verbondenheid met de omgeving door de tweede generatie niet-blanke Nederlanders. Ja, het gaat groepen migranten in de Nederlandse samenleving niet goed, zeggen ze. Maar daar wordt in de media ook ruime aandacht aan geschonken. Het probleem rond integratie is volgens de kabinetsvisie het onbehagen van de autochtone bevolking met de allochtone inwoners van Nederland. De helft van de blanke Nederlanders, bijna de helft, voelt zich niet op zijn gemak met die buitenlanders, met die migranten, met die Curaçaonaars en daar moet verandering in komen. Dat subjectieve gevoel van wij voelen ons bedreigd, van dat gevoel van onbehagen bij de autochtone blanke Nederlanders wordt niet gesteld en kan dus ook niet worden beantwoord. Wij vrezen dat de maatregelen zeker niet gaan bijdragen aan een afnemen van dit gevoel van onbehagen. Zo stelt het kabinet op pagina 4 dat onderzoeken van mening zijn dat het onbehagen van met name de lager opgeleide blanke Nederlanders voortvloeit uit de concurrentie die zij ervaren op de arbeidsmarkt. Het voorgenomen beleid omvat dwangmaatregelen en om de arbeidsparticipatie van de niet-blanke Nederlanders te bevorderen. Maatregelen die ons inziens de ervaren concurrentie op de arbeidsmarkt alleen maar zullen vergroten. Neem daarbij ook de oprukkende economische crisis die wij tegemoet gaan. Dan zal dit alleen maar versterkt worden. Gevoelens van onbehagen, hoe reëel ook, lijken ons een te smalle basis en een zeer gladde basis voor de ontwikkeling van het beleid. Te meer dat de visie op integratie, op binding en op burgerschap op geen enkele wijze wijst op inspanningen richting de autochtone blanke Nederlanders. Zelfs het gedeelte over discriminatie, waar allochtone Nederlanders nog steeds meer onder te lijden hebben dan autochtone Nederlanders, wordt in eerste instantie vertaald met aandacht voor antisemitisme. Niets over de discriminatie, niets over het racisme dat Curaçaoënaars en Antillianen in deze gemeenschap ondervinden en dat aanleiding werd voor de Europese organisatie om hier rapportage over te doen. Integratiebeleid op basis van blanke onbehagen verwordt daarmee tot een tredmolen van opeenvolgende maatregelen met oplopende eisen waaraan de migrant moet voldoen, zonder ooit het gevoel te krijgen dat hij of zij een volwaardige en gelijkwaardige positie in de Nederlandse samenleving mag innemen. Immers, het gevoel van onbehagen wordt niet aangepakt. Nota geeft ook aan, er moet meer gebeuren. Er is vanaf de jaren, dus de heer Abad heeft het ook aangegeven, verschillende pogingen werden er gedaan richting integratie. Er moet meer gebeuren.
De in het rapport gesignaleerde problemen van groepen binnen de Nederlandse samenleving zijn absoluut reëel. In onze dagelijkse praktijk zien we de gevolgen van de complexe hulpvragen op het gebied van financiën, onderwijs, huisvesting, arbeid enzovoorts. Daar is de afgelopen jaren specifiek beleid op gezet, verschillende projecten enzovoorts. Heeft dat beleid gefaald? De trendgegevens uit het stuk van het kabinet wijzen erop dat het de goede kant op gaat. Kortom, alle reden om het specifieke beleid verder toe te spitsen op die resterende problemen van een steeds kleiner wordende groep Curaçaoënaars en Antillianen. Maar het onbehagen van een deel van de blanke Nederlandse bevolking wordt vertaald met het aanscherpen van de eisen voor niet-blanke Nederlanders, het stopzetten van maatwerk en het opleggen van dwangmaatregelen om het assimilatiebeleid te ondersteunen. De Curaçaose migrant, en dat staat er ook, ja, moet eigenlijk weg. De Curaçaose migrant moet eigenlijk wegblijven. De wet persoonsverkeer sluit naadloos aan op dit beleid. In haar oordeel over het mislukken van de integratie en van de multiculturele samenleving maakt het kabinet zich schuldig aan een grove simplificatie en schuift de problemen van verschillende generaties migranten en vluchtelingen en de wijze waarop de Nederlandse samenleving daarmee omging op een hoop. We hebben ons best gedaan, maar het heeft niet gewerkt, lijkt de centrale gedachte te zijn. Daarbij de schuld, en dit is belangrijk, voor het mislukken bij de allochtone bevolking van Nederland te leggen. Het is belangrijk, en daarbij spelen dus Antillianen, maar vooral Curaçaoënaars, in hun beeldvorming een zeer belangrijke rol. Het is belangrijk dat Nederland ergens neerlegt dat het zelf de basis heeft gelegd voor de multiculturele samenleving. En dus ook voor de problemen die dit met zich mee kan brengen. Ook Nederland moet de eigen verantwoordelijkheid dragen en een geaccidenteerd functioneren van de multiculturele samenleving niet eenzijdig in de schoenen schuiven van bevolkingsdelen die door toedoen van Nederland zelf nu in Nederland wonen. Het legt een betere basis voor de gezamenlijkheid waarmee de problemen aangepakt moeten worden wanneer Nederland dit eens een keer inziet. Het feit dat hier Curaçaoënaars zijn, heeft alles te maken met het feit dat Nederland 377 jaar geleden besloten heeft om van Curaçao een kolonie te maken. Voor ons Curaçaoënaars, het is niet verrassend dat voor ons Curaçaoënaars en Antillianen Nederland wordt gezien als het land waar je naartoe gaat om te studeren, om werk te zoeken, om kansen te grijpen die je thuis niet wordt geboden. In Nederland kun je buiten de grenzen van de eilandelijke sociaal-economische klasse treden en jezelf ontplooien en ontwikkelen. Bezien vanuit het perspectief van integratie en participatie zouden wij dit een bijna ideale uitgangspositie moeten noemen. Nederland blijkt in de praktijk echter ook het land te zijn waar men erachter komt dat we eigenlijk geen Nederlander, maar Antilliaan zijn. Iets wat het kabinet voor het gemak maar even tot beleidsvisie heeft verheven. Waar de beheersing van het Nederlands volstrekt onvoldoende blijkt om zelfstandig een plaats op de arbeidsmarkt te verwerven of om bij te blijven in het onderwijs. Waardoor gebrek aan opleiding en professionele scholing kansarm omslaat in kansloos. Waar blijkt dat iedere andere Nederlander niet zit te wachten op de Antilliaan als collega, als buur of als vriend. In Nederland blijkt, trouwens we kennen ook, net zoals de gevallen van homo's die nieuws hebben bereikt, kennen we ook de gevallen van allochtonen en ik dacht ook een Curaçaoënaar die weggepest is uit een bepaalde buurt. Wat de Nederland blijkt dat het pakket van verworven vaardigheden, competenties en talenten niet geschikt is om een zelfstandig en volwaardig bestaan op te bouwen.
Vervolgens zien we bij een deel van de Antilliaanse gemeenschap, 10 tot 15% zeg maar, een opeenstapeling van problemen en hulpvragen, waaronder bij weer een kleiner deel overlastgevend en crimineel gedrag. Die lopen vast, die gaan dat soort dingen doen. Dat overlastgevende en criminele gedrag bepaalt wel, voor ons dan, de beeldvorming over de, ik moet zeggen, Curaçaose gemeenschap. Ik was in een bijeenkomst in Rotterdam. Daar waren ook Arubanen en dus mensen uit Sint Maarten bij. En die vroegen zich eigenlijk af van, ja, horen wij wel in deze bijeenkomst thuis? Want ja, onze mensen hebben dat soort problemen niet. En toen werd er inderdaad gezegd in die vergadering dat het vooral om Curaçaoënaars gaat. Dan weten we dat. Dus een klein deel is overlastgevend en crimineel. Dat overlastgevende en criminele gedrag, zoals ik zei, bepaalt de beeldvorming. De toon van het publieke debat en ook de formulering van de beleidskaders. Inclusief de visie van het kabinet op integratie en burgerschap. Het voorbeeld van de gedeelde, langdurige geschiedenis van Nederland en de Caribische gebiedsdelen en de sterke invloed van de Nederlandse cultuur in de socialisatie van Curaçaoënaars en Antillianen gedurende bijna 4 eeuwen maakt dat wij grote vraagtekens zetten bij de effectiviteit van de aangekondigde maatregelen om integratie en burgerschap af te dwingen. Curaçaoënaars schijnen toch wel Curaçaoënaars te blijven. Meedoen, is dat mogelijk voor iedereen met dit beleid? Iedere migrant, en daar zijn we het mee eens, moet zelf de verantwoordelijkheid nemen om te voldoen aan het oplopende minimale taalniveau. De vereiste huisvesting en het minimale opleidingsniveau. Zelfredzaamheid is het uitgangspunt. In een beperkt aantal gevallen, zegt het kabinet, is financiële ondersteuning via een sociaal leenstelsel mogelijk. Al valt dit leenstelsel eigenlijk moeilijk te rijmen met de constatering van het kabinet dat een deel van het aansluitingsproblematiek veroorzaakt wordt door financiële schulden. Een leenstelsel, denken wij, vergroot alleen maar de schuldenproblematiek. Het kabinet gaat niet voorbij aan het probleem dat het realiseren van de aansluiting van groepen in de samenleving moeilijk kan, maar legt dit probleem vervolgens op het bord van de gemeenten. Immers, de gemeenten zitten het dichtst bij de groepen, zeggen ze. Op zich een goed uitgangspunt, waren het niet dat diezelfde gemeenten nu maatregelen nemen, waardoor de afstand tot die groep eerder wordt vergroot. Onder andere het WMO-beleid, het gemeentelijke huisvestingsbeleid en de omvangrijke gemeentelijke bezuinigingen, waardoor het eerste lijns welzijnswerk fors wordt uitgehaald. De gemeente trouwens, het beleid van de Rijksoverheid snijdt zwaar in de 22 zogenaamde Antilliaanse gemeenten. In feite houden ze op Antilliaanse gemeenten te zijn. Het omvangrijke dus, het is niet alleen de specifieke hulpverlening die onder druk staat, het reguliere aanbod van zorg en welzijn komt door het totaal van maatregelen op grotere afstand te staan van de meest kwetsbare personen in de samenleving, inclusief de groep allochtonen die door het kabinet worden aangeduid als het meest problematisch. Wij vinden het belangrijk dat de reguliere, generieke instellingen op een dusdanige manier werken, zodat zij alle cliënten, ongeacht hun afkomst, optimale hulp en zorg kunnen bieden. De vraag is echter of generieke instellingen binnen de door hen geldende kaders het maatwerk kunnen leveren dat voor specifiekere groepen cliënten noodzakelijk is. Dat was los van de aangekondigde bezuinigingsmaatregelen tot dusverre al heel moeilijk. Binnen de Nederlandse samenleving bevinden zich burgers die door een combinatie van persoonlijke beperkingen en verkeerd handelen en de aansluiting met de samenleving niet kunnen maken en in een aantal gevallen ook overlastgevend en crimineel gedrag gaan vertonen.
Door de combinatie van persoonlijke beperkingen, onvoldoende taalbeheersing en culturele factoren zijn zij onvoldoende bereikbaar of begeleidbaar voor de reguliere instellingen. Er is nauwelijks sprake van een sociaal netwerk. Ik heb net geprobeerd om te kijken hoeveel welzijnsuorganisaties er eigenlijk zijn die zich bezighouden met specifieke ondersteuning van Curaçaoënaars en Antillianen. Het lijkt er maar één te zijn. Organisaties als de SWA hebben honderden casussen in beeld. Kwetsbare groepen mensen met een detentieverleden, allochtone jongeren, jonge moeders en personen die met een LVG-problematiek, dus licht verstandelijk gehandicapten. En juist van deze groep mensen verwacht het kabinet nu in haar visie op integratie en burgerschap meer eigen initiatief, meer samenwerking met het eigen sociale netwerk en meer aansluiting bij de lokale voorziening voor zorg en hulpverlening. Dus de groep die door het kabinet wordt benoemd als oorzaak van het gevoel van onbehagen, van het zich bedreigd voelen van autochtone Nederlanders, wordt door het totaal aan maatregelen op rijks- en lokaal niveau juist op grotere afstand gezet van wat nodig is om hen duurzaam uit de problematische situatie te halen. Het lijkt niet moeilijk om te weten wat daar de consequenties van zijn. De problemen zullen ongetwijfeld alleen maar toenemen. Zoals gezegd staat de Curaçaose Antilliaanse gemeenschap voor zelfredzaamheid. Dat hebben we altijd gedaan. Voor het nemen van eigen verantwoordelijkheid. Voor volledige en gelijkwaardige participatie in de Nederlandse samenleving. In dit deel dus. En dat is op de eerste plaats de verantwoordelijkheid van onszelf. Het intern en extern functioneren van reguliere, generieke instellingen moet aangepakt worden. Van hen mag worden verwacht dat zij zich met de beschikbare middelen richten op de meest kwetsbare, meest moeilijk te bereiken en meest moeilijk te begeleiden groep. Ongeacht de herkomst van die groepen, maar in hun aanpak moeten ze ook rekening houden met de aspecten die effectiviteit van de hulpverlening beïnvloeden. Zoals bijvoorbeeld de taal, de cultuur, persoonlijke aspecten. Alle hulpverlening die zich daarom aan te passen bij wat voor de cliënt haalbaar en draagbaar is. En niet omgekeerd. De kabinetsvisie is op integratie, dus de kabinetsvisie op integratie is op verkeerde lees geschoeid. Het onbehagen van de blanke autochtone Nederlander is uitgangspunt. Het richt zich op verkeerde groepen en omvat maatregelen die niet bijdragen aan een betere integratie van de groepen voor wat het beleid betreft. Dat wil niet zeggen dat het beleid niet aangepast kan worden en toch nog zinnig kan zijn. Wat kunnen wij doen? Het doorzetten van specifiek beleid voor scherp omschreven doelgroepen op basis van concrete hulpvragen waarvoor langdurig maatwerk nodig is, ongeacht de herkomst van de doelgroepen. Ik denk dat wij ons hier toch hard voor moeten maken. Dat het specifieke, de heer Abad heeft het eigenlijk ook aangegeven, waar dat doorgezet moet worden, toch wel doorgezet moet worden, maar dat we dat scherp, de doelgroepen daarvoor scherp omschrijven. Want we zijn voorstander van een generiek beleid. Het voeren van een beleid gericht op verbetering van de samenstelling van alle vertegenwoordigende organen in Nederland. We denken niet aan een quotabeleid, maar aan een pakket maatregelen gericht op burgerschap, op toeleiding naar vertegenwoordigende organen, deelname aan verkiezingen, selecties voor die organen enzovoorts. Wij denken dat wij, vooral in deze situatie heb ik aangegeven, wat de maat voorstaat, dat we dit krachtig moeten bevorderen. Bij uitbreiding moet generieke instellingen die aantoonbaar tekortschieten bij het bereiken, vinden en binden en begeleiden van de probleemgroepen in de samenleving via het subsidieinstrument worden gedwongen hun werkwijze aan te passen, zodat ze deze groep Curaçaoënaars, die hun bedreigen, kunnen bereiken en kunnen helpen. Blijvend respecteren dat er naast de Nederlandse identiteit ook andere identiteiten kunnen zijn
die zelfs een verrijking zijn voor de Nederlandse samenleving. En sinds de trek van de mensheid uit Afrika hebben op alle continenten culturen eigenlijk elkaar versterkt. En ik hoop niet dat ik door Wilders op het matje word geroepen. Ons inziens is dit een beperkt, maar overzichtelijk pakket van maatregelen die wij kunnen nemen. 1. Specifieke benadering voor scherp omschreven doelgroep. 2. Krachtig aanpakken van de participatie van Antillianen, Curaçaoënaars en Antillianen in allerhande organisaties waar het toe doet. Uitbreiding met dus de generieke organisaties, in ieder geval dus proberen te bereiken dat ze scherper gaan letten op de groep en de groep bereiken. En dat we toch wel dus als Antilliaans Curaçaoënaars onze identiteit ook in Nederland kunnen blijven koesteren. Nogmaals, Nederland is ervan uitgegaan dat de Nederlandse cultuur niet inwisselbaar is. Daar hebben we geen problemen tegen, maar die van Curaçao is ook niet inwisselbaar. Ik wil besluiten door een oproep aan de gemeenschap van Curaçao en Nederland te doen om zich hier te blijven inzetten voor een betere samenleving. Een betere maatschappelijke positie voor alle Curaçaoënaars en Antillianen in Nederland. Voor adequate zorg en perspectieven voor hun medebroeders. En aan Curaçaose studenten wil ik vragen om veel actiever te zijn in je stad, in de wijk, in de buurt, de behoeften van je Curaçaose medemens. Voor hulp, voor raad, consuelo, wat is consuelo? Troost, voor compagnon, voor het organiseren van activiteiten. Ja. Ik zou zeggen, word actief in Curaçaose organisaties zoals de Beraden, de MAP, de OCAN, noem maar op. Ik wil u bedanken voor uw geduld en wens u een prettig en productief beraad toe dit weekend. Masje, dank u. Bedankt, heer senior. Nog niet gaan. Zijn er nog vragen? Graag uw naam. Mijn naam is Tico Vos. Ik heb me ingespannen vanaf jaren 2000 en alles wat te maken heeft met communicatie. Als de strijd geleverd wordt in beeldvorming, bij beleidsmakers, ook bij de media, wanneer gaan wij ook de communicatie gebruiken om in deze media weerwoord te geven? Want we kunnen zo goed als het kan werken, maar als we dat niet bekendmaken en onze standpunten doelgericht via nieuwe creatieve media gebruiken en in plaats van degene die erin zitten te bevechten, laten we de krachten bundelen om dit te doen. Want als wij dit niet doen, dan kunnen wij een krachtige middel hebben om het probleem het hoofd te bieden. Maar waar zit in al dit verhaal de communicatie die u denkt te voeren met de Nederlandse media? Oké, vanaf het moment dat ik hier was, heb ik aandacht geschonken aan een problematiek van communicatie. Daarnaast werd het probleem onderkend in het Curaçaohuis en werden er initiatieven genomen om met een communicatieplan te komen. Zeer specifiek met betrekking tot wat jij nu aangeeft, heb ik dus onder andere met Fundación Explica gezeten met een voor- en de map, om met een voorstel te komen om wat jij nu zegt te proberen alle communicatiemedia te betrekken bij deze beeldvorming. Ik heb die activiteiten heb ik overgedragen aan de heer Jung, die in het Curaçaohuis communicatie coördineert. En ik heb begrepen dat hij in gesprek was om deze belangrijke activiteit eigenlijk, om een multiplier effect te bereiken van al die moderne media die bezig zijn om de Curaçaoënaars, om zich in te zetten om de boodschap te brengen.
wanneer wij iets hebben, bijvoorbeeld vanavond, vanavond, dit weekend, is een heel belangrijk weekend. Het is belangrijk dat via die moderne media, waar iedereen, of bijna allemaal tegenwoordig naar luistert of naar kijkt, ja, om ook hierover informatie te geven. Ja, dus ik denk dat het een zeer belangrijk initiatief is en ik hoop van harte dat wanneer ik bijvoorbeeld over, stel dat er zo'n avond is en ik kom thuis en ik maak mijn computer aan en ik ga naar, ik noem maar wat, Radio Barranca, bestaat die? Radio Proes, Radio Barranca, noem maar op, enzovoorts, dat ik daar hoor dat MAP een heel vruchtbare weekend had om zich te beraden over integratiebeleid en wat de uitkomsten daarvan zijn. Ja? Ik heb maar een voorbeeld genoemd natuurlijk, ja? Maar je moet je bedenken dat er heel veel meer mogelijkheden zijn om met elkaar in dit land te communiceren. En ik hoop van harte dat het zal lukken. Ja? Kunt u even staan? Meneer senior, mijn naam is Ludwina van der Meijden en ik ben van de organisatie Nos Barranca in Den Bosch. Ja. Mijn vraag is, ik heb u namelijk horen vertellen over de discriminatie van de Nederlanders en de anderen naar ons toe. Maar het wordt tijd dat wij dit nu gaan omdraaien. Want wat gebeurt er met de discriminatie van onze eigen mensen naar ons? Want dat is ook een punt. Wij moeten ook de spiegel bij ons gaan voorhouden. Want hoeveel van onze Antilliaanse mensen of Curaçaose mensen die namelijk het wel goed hebben gehad, dat ze niet opkomen voor onze gemeenschap. En die zeggen, ik wil niet met hun te maken hebben. Wat met onze eigen gemeenschap, die zeggen, ik wil niet samenwerken met de Marokkanen, met de Turken. Maar we moeten namelijk gaan kijken, het wordt discriminatie, om het in een andere vorm te gaan gieten en niet continu te zeggen, we worden gediscrimineerd. Ik denk, ik ga uit van zeg maar de reële discriminatie, zoals het zich voordoet in de Nederlandse maatschappij. Wat u daar zegt, ja, ik zou dat niet onder discriminatie kunnen noemen. Er zijn dus inderdaad, en dat is mijn oproep eigenlijk voor Curaçaoënaars, om zich meer solidair te tonen met elkaar. Dus dat is een van de punten die ik genoemd heb en waarvan ik denk dat wij allen hier, dat zullen moeten gaan bevorderen. Ja? Er zijn Curaçaoënaars die niets te maken willen hebben met Curaçaoënaars. Ja, volgens mij zijn dat geen Curaçaoënaars. Ja? Als je niets te maken wil hebben met jezelf, ja, dan is er iets mis met je. Ja? Dus maar ik denk... die mensen moeten we ook voor hun opkomen, hè? Vergeet dat niet. Wat zegt u? Zelfs die mensen moeten we ook voor hun opkomen, vergeet dat niet. Laten we eerst beginnen om op te komen voor de Curaçaoënaars die erop voor uitkomen dat ze inderdaad Curaçaoënaar zijn. Maar je hebt gelijk, het is een problematiek dat wij aan moeten pakken. Ja? We hebben nog een vraag. Ja, ik heb een van een aanmerking. Mijn naam is Melvin Rafaela, ik ben van de Praat Tilburg. Wat ik graag zou willen is, meneer Vos zei het al, dat we af en toe wat scherper in de media counteren, zeg maar, tegen die negatieve beeldvorming. Maar wat ik ook heel erg belangrijk vind, is dat we nou eens een keer moeten werken aan onze eigen zelfbeeld. Op het moment dat je zelfbeeld niet goed is, en dan praat ik niet over ons hier persoonlijk, maar gewoon als groep, dan denk ik niet dat je volwaardig kan participeren in welke maatschappij of groep dan ook. En wat bedoel ik bijvoorbeeld met een voorbeeld daarvan van zelfbeeld is bijvoorbeeld, Nederland zou zogenaamd heel tolerant zijn ten opzichte van vrouwen. Nou, wij hebben 4 vrouwelijke minister-presidenten gehad en Nederland 0 bijvoorbeeld. Onlangs is bijvoorbeeld Curaçao uitgeroepen als beste locatie voor homo's ter wereld. Nou, hier in Nederland worden ze in elkaar geslagen begin jaren 80. En toen waren er geen Antillianen en allochtone Marokkanen. Dus er zijn dingen waarvan ik denk van, wij moeten onszelf ook weer leren kennen, elkaar leren waarderen, waardoor je als persoon sterker bent en weerbaarder bent. En precies wat mevrouw zegt, dan ben je ook beter gepokt en gemazeld tegen discriminatie van extern of intern. Want er is inderdaad ook een probleem met het interne discriminatie. Ik denk dat het inderdaad meegenomen moet worden. Dus het creëren van een positief zelfbeeld. Ja.
Ik zie dat wij naderen 7:15, dat is de geplande tijd die we hadden. We zijn even nader duiden. De heer senior, die heeft, en zolang ik hier in Nederland woon, is het voor het eerst dat ik een van onze mandatariërs een standpunt heb horen verkondigen over een Nederlands beleid. Een heel gewaagd standpunt. En de bedoeling is dat dit voeding moet zijn voor onze gedachtenwisseling, voor onze reflectie, morgen en overmorgen, om te komen tot een standpunt en tot handelingen zoals wij verder gaan functioneren. In essentie heeft de heer senior naar voren gebracht dat uit zijn analyse blijkt dus dat eigenlijk het voorgenomen beleid, dat eigenlijk niet in de eerste plaats bedoeld is om de migranten te helpen, maar het is in eerste instantie bedoeld om de boze autochtone Nederlanders van dienst te zijn. Maar wat zijn de consequenties daarvan voor ons? Ik zal met de voorzitter van de MAP overleggen of kijken in hoeverre het mogelijk is dat wij, want de heer senior heeft een heleboel punten naar voren gebracht, in hoeverre het mogelijk is dat wij dus de charla, dat we dat kunnen kopiëren, zodat jullie dat tussendoor even kunnen raadplegen, om bij de discussies en bij onze gedachtenvorming, om dat na te raadplegen en zo eigenlijk verder te gaan voortbouwen daarop. Dat lijkt mij een punt, ik weet niet of het haalbaar is, maar laten wij rekening houden van, we zijn met 1 weekend bezig en de bedoeling van het weekend is, kikonos misker, kikonos meso position ta. Ja, aan de konos dat zie je budget. Kiko ekosekita, wat betekent dit eigenlijk voor ons als Curaçaoenaar, als Bonaireaan enzovoorts enzovoorts. Dat moet eigenlijk onze vruchten zijn. Dat is de bedoeling. Wil jij willen wat zeggen? Ik denk even 2 korte vragen. Ik wil inhaken op wat u net zei over we moeten de studenten erbij betrekken. Daar ben ik helemaal met u eens. Alleen ik denk dat getrokken moet worden vanuit de jongere studentenclubs. Want er is wel een beeldvorming dat Antilliaanse, Curaçaose studenten hier komen. Kijk, het is anders dan vroeger. Nu is het zo, je komt hier om te studeren en je moet heel hard werken en zorgen dat je studie afrondt. En nou ja, als het ware naar de Antillen gaat. Dus studenten, de huidige studenten, die weten niet hoe ze een goede bijdrage kunnen leveren in de organisatie. Dus ik denk dat er een oproep moet komen vanuit de student- en jongerenorganisatie om een soort campagne om dit te gaan trekken. Want anders denk ik dat het niet, hoe zeg je dat? Dat je de studenten dan niet goed mee kan krijgen. Ik heb dat voorbeeld eigenlijk genoemd. Ik heb dat naar voren gebracht omdat ik merk bijvoorbeeld dat dus ook in Nederlandse zelfhulporganisaties vaak studenten actief zijn. Ja? En ik vraag me af, waarom kunnen Curaçaose studenten en Antilliaanse studenten dan niet actief zijn in hun organisaties? Ja? Even kijken, dus de Frontline, dat is een bekende justitiële organisatie, die maakt eigenlijk alleen gebruik van studenten. Ja? En dus die studenten hebben ook een studiedruk. Ja? Maar dus ze zetten het eigenlijk om, ja, dus zeg maar om voor die organisaties te gaan werken. Trouwens, dat werken, dat lever je ook credits op tegenwoordig. Ja? Maar ik denk dat je dat we dat via de organisaties van studenten dan misschien kunnen bereiken. Laatste vraag. Ja. Ik wil u feliciteren met wat u net gedaan hebt. Volgens mij hebben we genoeg materiaal om de communicatiestrijd aan te gaan.
Het punt is, als we ons achter wat u gezegd hebt scharen, dan kunnen wij dit als een microscoop gaan uitbuiten in zijn totaliteit. En rekening houden niet met het maken van een communicatieplan, maar ook met de regels van communicatie. Want de ABX-theorie zegt dat men als zender goed moet oppassen, dat men vertrouwt en confiabel is bij de doelgroep. En als de Antilliaanse vertegenwoordigers hier tot op heden niet confiabel zijn geweest, zijn jullie toch niet de gewenste partners. Dat betekent niet dat als individu een heel goede bijdrage kan leveren, maar nu is het gebruiken van dit naar buiten toe. Bent u bereid dat wij dit met NOS-TV, want NOS-TV is wel overal te zien, hier en ook op de Antillen, laten we dit gaan uitbuiten, zoals Abu Talib heeft gezegd. De allochtone doelgroep moet dit dragen en dan gaan wij drukken om bij Paul en Witteman in Suriname en overal te komen. Bent u bereid dat te doen? Ik wel. Maar ik wil er aan toevoegen dat dus in Curaçao op dit moment weer jong belast is met communicatie. We hebben de stappen uitgezet, ja, en we hopen dat ze gerealiseerd zullen worden. Ja? Dit gedeelte afrondend. Kijk, er zijn al diverse onderwerpen naar voren gekomen die we morgen kunnen gaan uitweiden, misschien als een bouwsteen voor het beleidsplan van de MAP. Bijvoorbeeld, dat staat ook in het programma morgen, de rol van communicatie in het werk van de MAP en het werk van de beraden. Een heel belangrijk punt dat naar voren kwam ook is in hoeverre kunnen wij een brug maken tussen de studenten en de niet-studenten in het werk dat de beraden doen. Dus één voorbeeld is, ik zeg altijd, in de jaren dat ik gestudeerd heb hier, heb ik meer geleerd van buiten de collegebanken dan wat ik in de collegebanken heb geleerd. En de heer Senior, die is een van de voormannen vroeger van een heel revolutionaire organisatie van de Conda. Hij behoorde tot een van de idealisten die hun studie op een laag putje zeilden om in de haven te gaan werken enzovoorts. Dat was toen de tijd. Maar de combinatie tussen studenten en onze dingen, dat is een punt. En zo probeer na te denken over deze inleiding en over de inleiding van de heer Labat. Probeer na te denken welke punten zijn er die we moeten gaan uitwerken tot bouwstenen waarover we morgen gaan discussiëren. Dat was het voor vandaag. Graag wil ik iets aan de voorzitter van de MAP overhandigen en dan vraag ook meneer Senior om iets naar voren te komen. Laten we even de kant gaan staan. Wat, ogenblikje, dan hebben we het volgende opgevonden. Doen we dit. Excellentie, Masha danki. Hier staat iemand waar we altijd een beroep op kunnen doen. En daarom hebben wij dat ook gedaan deze keer. En daarom ben ik ontzettend blij, excellentie, dat u bent ingegaan op onze uitnodiging. En ik geloof, horende de verschillende commentaren hier in de zaal, dat het komt goed. Met mandatarios, of zoals Henry dat zei, als de heer Senior, komt het heus wel goed voor elkaar. Ik weet dat je aan ambtenaren geen cadeau mag geven. Waarom zit ik naar je te kijken? Maar ik vind dat wij namens wat wij dit aan u zouden geven, aan een kind of een instantie moeten geven waar er boeken gekocht kunnen worden. Ik weet uit ervaring dat u dat niet zelf gebruikt, maar ik wil u vragen, kiest u iemand, kiest u een kind die hier goed gebruik van zou kunnen maken. Officieel, en dat zal ik ook doen, zal ik het Casa de Curaçao bij de afdeling voorlichting deponeren en daar het verzoek neerleggen. Masha danki.
Ik wil even een kleine mededeling. Iemand die heel lang weg geweest is in ons midden. En ik neem het hem kwalijk, maar hij blijft mijn vriend. Die teruggekomen is naar Nederland voor een korte periode. Tico Vos, Lantaparo Rato. Nos TV. De man die veel in de kamers, in de woonkamer brengt van vele Antillianen en Arubanen. Tico, masje dank op de bek. We zijn net als piñatas. Mas duro we baten de nos? Mas manga kijk. En dan wil ik even achter in de zaal. Ik praat altijd over mijn 3 bestuursleden vragen om op te staan. Tres dama Rubiano, Bosalan Tapara. Dat zijn alle bestuursleden. We hebben Claire Edwards, we hebben Noris Dabian en we hebben Julissa Dabian. Allemaal bestuursleden van de MAAP. Daar ziet u dat de MAAP staat voor alle eilanden. We hebben mensen van Bonaireaanse afkomst. We hebben mensen van Sint Maarten afkomst. Die is er vandaag niet bij, in verband met een studie. En we zitten mensen uit Curaçao. We hebben mensen met een beetje bloed uit Steja. Of niet, Elton? Dus wij staan voor alle eilanden. En nogmaals, ik geloof in het investeren in de jeugd. In de jongeren. 1/3 van ons bestuur is onder de 30 jaar. En dat is een streven wat ik heb. En het is de enige manier dat ik een bestuur zal leiden met 1/3 onder de 30 jaar. Ja. Inhakend en afsluitend wat meneer Senior zei, heb ik even een kleine vraagje aan u allen. Wie van u hier in de zaal heeft een Nederlands paspoort? Nou, het is geen strikvraag, maar ik wil u namelijk duidelijk maken dat u geen Nederlands paspoort heeft. U heeft een Europees paspoort. En in dat paspoort staat dat u de Nederlandse nationaliteit heeft. En er is een kwestie wat de heer, in de inleiding van meneer Senior, dat er een identiteit is. We hebben 3 dingen, mensen. We hebben een identiteit. Sejabota Rubiano, Sejabota Jugoslau, Sejabota Bonaireano. We hebben een paspoort, dat is een Europees paspoort. Neem je paspoort. De eerste woorden die erop staan zijn Europese Unie. En het derde is je nationaliteit. En wat hij ook zei, don't let go of your culture and your language, because that is the strength of the nation, of our nation. Dat is een spreuk die elke nieuwe ingezworen Amerikaan meekrijgt. Ik blijf dit herhalen, mensen, want het is iets wat laat niemand jouw cultuur en laat niemand jouw taal van jou afnemen. Dat is van jou en daar heb je recht op. Toen Maxima zei dat ze de Nederlandse identiteit niet kon vinden, begreep niemand haar. Er is wel een Groninger, er is een Fries, er is een Limburger, er is een Zeeuw, er is een Brabander. Maar de Nederlandse identiteit bestaat niet. Zeg dat niet tegen een Limburger en zeg dat niet tegen een Zeeuw dat hij Limburger is. Ze hebben allemaal de Nederlandse nationaliteit, ze hebben een identiteit en ze hebben een Europees paspoort. Shonan, ik geef het woord terug aan de MC. Dankjewel, Raymond. Cultura, mi razón y equivocación, mi que logro un lugar y dignidad de mi sociedad, mi mesterta mi mesterta mi mes, soño soñar, da así lo que me da, acá mi son. Manema desea y no porta bom pon otro acto negligia mi mester ta mi mes, mi que ta feliz, mi que entregar mi libertad pa un glorioso mañana, mi orgullo
sta, ta guarda arriba a mí, mi portende llama, y mi no que queda atrás, tanta oportunidad, tante in mi por triunfar, lo mi sigui purva, si me esterni baisó, o ayudo de Dios, lo mi enfrenta maldad y celebra bondad, mi mister ta mi mes, mi que ta mi mes, cultur mi fe, amor cu valor, di queda mi mes. Mi mister ta mi mes, mi que ta feliz, mi que entrega libertad pa' un glorioso mañana, mi orgullo fugaz, un mundo pa' conquistar, ta guarda arriba a mí, mi portende llama, y mi no que queda atrás, con tanta oportunidad, tanta en mí por triunfar, lo mi purva, si mester lo viva y soy, o ayudo de Dios, lo mi enfrenta maldad y celebra bondad, mi mester ta mi mes, mi que ta mi mes, cultur mi fe, amor cu valor, di queda mi mes. Wat wil ik jullie meegeven? Velen van jullie zaten mee te zingen. Jullie kennen dit lied. Ook voor jullie geldt dat. There ain't no mountain high enough. Dream big. Durf dat te doen. Dream big, maar take it one step at a time. En wat ik zei, there ain't no mountain high enough. Er is geen berg te hoog die jij niet kan beklimmen. Maar als je die berg gaat beklimmen en je gaat een pad creëren op die berg, laat geen rotsen achter je liggen. Die rotsen die jij laat liggen, struikelen jouw kinderen morgen over. Dat is de boodschap die ik jullie meegeef. Dank je voor jullie aanwezigheid. Mistima Bosna. Magna obra!